elftal. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook hier, dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
afwerken en de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
straalpartij en de spelers die jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers die jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
Ook die, dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook die, dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.